Hij was gezonken, niet verdronken. Het leven had geen kick gegeven. Het water wierp hem op het land. Zijn mond vol zand. God wou ooit wat zand hebben van de zeebodem. Maar God wou zelf niet in het water duiken. Hij stuurt de duivel met de opdracht. Als je het opschept, moet je zeggen, niet ik schep zand, maar God. De duivel duikt en graait naar zand en zegt, niet God schept zand, maar ik. Het zand laat niet los. De duivel komt blauw boven. God stuurt hem opnieuw het water in. De duivel duikt en hakt met zijn hoef in het zand. Niet God schept zand, maar ik. En het zand laat niet los. Naar adem snakkend komt de duivel boven. God stuurt hem nogmaals het water in. De duivel huilt en duikt ten derde malen. Niet ik schep zand, maar God. En het zand laat los. Hij nam het zand mee en kwam boven. En uit dat duivels zand schiep God de mens. Wat heb ik nog gezien? Een hond op zijn achterste poten met een hoed op en een bril. En een pijp in zijn hondenmond. Het water van de Donau van op de brug in Boedapest. Wat nog? Wat heb ik nog gezien? Een jongetje van 10 dat heel alleen ver weg van alles zat te vissen. Een man die zich verslikte, dat was aanvankelijk om te lachen. Daarna niet meer, want hij ging dood. Iemand met een papieren zak van de Deleuze over zijn hoofd, die tegen een muur stond te huilen of te lachen, maar dat was niet te zien. Maar hij schokte. Wat nog? Heb je nog gezien? Een dorre boom, vol witte kakatoes. Als je in je handen klapte, vloog de bloesem weg. Een auto in de bergen, zonder remmen. Hij verdween gierend om de bocht. Wat nog? Wat heb je nog gezien? Een regenboog met 1 been in een waterput. Een meisje met een slang en met een appel. Sneeuw in dammen. Wat nog? Een vrouw met mooie, dikke borsten in de sauna. Een vogel die met een klap tegen een raam aanvloog, recht krabbelde, een soort van aanloop nam en dat nog eens deed. En nog, dat heb ik nog gezien. De koning, de paus, mijzelf des ochtends in de spiegel, 2 godjes op een wolk, wat nog? Wat had hij nog gezien? Monique, Christian, Pierre, André, Gilbert, Denise, Jos, Jan, Bert, Leentje en Sigiswald. Hij miste ze. Niet dat hij het allemaal wou overdoen voor geen goud. Maar hij miste ze, dat was nieuw. En dat was niet onprettig. Dat had hij nooit gedacht. Dat het gemis een aangenaam gevoel kon zijn. Weg. Maar weg als in barnsteen. Omhelst door stollend hars, het gloeiend amber, zo vurig was het leven nooit geweest. Weg. Maar nooit voorheen zo zichtbaar als in barnsteen. Hij voelde zijn einde naderen. Dat was een klassieker, maar het zei wel precies wat er gebeurde. Hij voelde zijn einde naderen. Zijn tanden op de tafel, de vogel die daarmee speelde. De vogel met zijn tanden in de bek. Wat kon hij nu nog doen? Hij had nog een restje adem. Wat kon hij daarmee nu nog doen? Een liedje... Eentje nog.